Zij verstaat de kunst van bij me horen. In mijn lichaam heeft ze plaats gemaakt voor twee. In mijn ogen woont ze, in mijn oren. Ze hoort en ziet mijn hele leven met me mee. Frans en ik hebben hier samen gewoond. En hier heeft hij ook een groot deel van zijn eerste one-man-show geschreven. Daar was ook voor haar bij. Maar dat was al klaar toen ik hem leerde kennen. En gaat voor haar over jou? Nou, niet toen het geschreven is, want toen was onze verhouding er nog niet. Het is voor een Engelse vrouw geschreven, want het is oorspronkelijk een Engels liedje. Maar de intentie later, zoals het in het programma is gekomen, dan denk ik toch dat het veel met mij en met Frans en mij te maken heeft. Zij kent al mijn dromen en mijn wanen. Al mijn haast en al mijn honger en mijn spijt. Als ik lach, kent zij alleen de tranen die daarachter liggen in de tijd. Zo alleen maar wil ik verder leven, schuilend bij elkaar. En als ik oud moet worden, dan alleen met haar. Het was geen makkelijke tijd, omdat het niet gelijk zo goed liep. En als we daar dan wel eens een beetje moeilijkheden over hadden, of dat ik vond dat ik niet genoeg aandacht kreeg of zo, dan was ik ook wel eens bozig natuurlijk. Hè? Het was niet zo volmaakt als in het liedje lijkt natuurlijk. En dan zei hij dat hij last ervan had gehad. Dus dat het dat hij het niet zo goed had kunnen zingen die avond. Zij is meer dan deze woorden zeggen. In mijn lichaam heeft ze plaats gemaakt voor twee. Ik ken het natuurlijk uit mijn hoofd, maar zij verstaat de kunst van bij me horen. Dat is natuurlijk heel mooi. Zij verstaat de kunst van bij me te horen. In mijn leven heeft ze plaats gemaakt voor twee. Nou, daar valt iedereen al op als je verliefd bent natuurlijk. Het is zoals we ons allemaal de liefde zouden willen. Huh? Was het met jullie ook zo? Ja, niet altijd. Niet altijd. Frans was een hele... Ja. Zo, die zit. Ja. Maar wie weet een wonder uit te leggen. En een wonder draag ik met me mee. Toen Frans was overleden, toen hield voor haar natuurlijk niet op. En dat was heel wonderlijk dat het een soort favoriet nummer werd van Met het oog op morgen. Dus dan lag ik in bed in Dreumel, waar ik toen woonde. En dan kwam voor haar ineens door de radio en dan zeiden ze er ook nog bij van Frans Halsema, waarvan het toch zo droevig is dat hij zo jong is overleden. En dat was voor mij natuurlijk heel raar en soms ook heel verdrietig dat dat gebeurde. Is natuurlijk ook buitengewoon verdrietig dat hij pas 44 was. Zo alleen maar wil ik verder leven, schuilend bij elkaar. En als ik oud moet worden, en alleen met haar.